Pielhazen, Pielhazinnen, Hazekeutel, Hazekeutellinnekes en alle kiekers nog. Dag vastelovend, dit mooie programma. De maandag, wat zou je er normaal gesproken op het programma staan? Nou, we beginnen 's morgens alweer rond de klok van 10:30 om het genootschap van het Lient in Café Vollenberg te verwelkomen. Door is een traditie gestart die al tientallen jaren bezig is en die wij ger en ieren willen houden. Vandaaruit, als wij daar bij het Lient geweest zijn, gaan wij ons opmaken voor het grote evenement wat we 's middags hebben, onze eigen optocht. We gaan dan eten bij BRL, we trekken onze thermopeen onderboksen aan, onze dubbele truien eronder, want we gaan daar kal liggen en we gaan feesten op den wagen die prachtig is gemaakt door de commissie van Joop Goossens, die dan een fantastische wagen heeft gemaakt. We trekken dan door de straten van Rooij heen en we hebben dan een fantastisch uitzicht als je overal die rijen dikte mensen ziet staan en die van heinen en verre, uit al onze kerkdorpen en nog wie erbuut hier naar Rooij komen om deze prachtige optocht te bekijken. Het is een eer om dat te mogen zien vanuit dat perspectief. Vanuit dat moment gaan we eventjes naar de jury kijken, die zitten vergaderen. We moeten altijd even kijken of het wel allemaal eerlijk is, of het allemaal wel goed gaat. We laten er eventjes ons gezicht zien. En van daaruit gaan wij naar het Grieze Wiesebal. Ook wat is ooit ontstaan is voor de, mag ik dat zeggen, de aldervolwassenen van onze Pielhazen en Pielhazinnen, die door samen bij Anno een geweldig feestje vieren met een leuke muziek en dansjes. Er wordt nog lekker vast gedanst, een leuk gehost, een gezellig feestje, het Grieze Wiesebal. Dan werd het tijd om voor mij naar de grote mern te gaan, om door het podium te bestijgen. Altijd een beetje spannend, want hoe gaan ze reageren? Want hij wordt uitgereikt, de Pielhaas Cup. En dat is het ene jaar gaat dat beter dan het andere jaar, mag ik zeggen. En ik hoop dat ik echt nog steeds, dat ik het ooit mag meemaken, dat ik mag zeggen, we hoeven niet in die bus naar de Pielhaas Cup winnen, maar we mogen hier in Rooij blijven. Wie weet. Maar goed, na die uitslag wordt het dorpen zich helemaal wild maken, wordt het bier gesmeten, gaan wij naar BRL om te eten. En vandaar het zei ik al, gaan we naar de winnaars van de Pielhaas Cup en gaan wij die even feliciteren. Dan gaan we een uurtje dat kan zien in IJsselstein, net diegene die wilt, gaan we daar naartoe. En van nu door gaan wij terug weer naar ons eigen Rooij, pakken wij de draad op bij de allerleukste cafés van ons dorp, om daar weer ons te laten presenteren en door te genieten met alle mooie Pielhazen en Pielhazinnen die daar aanwezig zijn. En uiteindelijk sluiten wij, zoals gewoonlijk, in onze residentie weer af bij Hulsman. En dan zit de vastelovensmaandag erop en is ook al 75% van de vastelovend al voorbij. En dan kijken we al langzaam een beetje naar de dag van morgen. Maar daar ga ik morgen meer over vertellen. We gaan kijken naar een fragment over de optocht. Zing eens met ons met. De peel, de klootmos ganz aan neven. Hij zag de burg niet meer aan de steel. Wat moest hij nou proberen? Toen zei zijn vrouw Bekkel het mannenkoor. Nou zingt een fokkerstoor. Ja, welkom Pielhazen en Pielhazinnen van Rooij, Hazekeutels, Hazekeutellinnekes en alle vastelovendvierders. Dit is weer de volgende uitzending van Dag Vastelovend. Ja, en we zitten hier vandaag ook aan tafel met twee gasten. Joop Goossens, Gijs Schapendonk. Fijn dat jullie er ziet. Ja. Nou, we beginnen even met Joop. Het is vandaag vastelovensmaandag. Ja.
Ja, hoe zou de dag er normaal voor uit hebben gezien? Ja, de dag dan begint 's morgens al het eerst komt het zweet al, want wat gaat dus allemaal stand te wachten den dag. Dat heeft niks te maken met het uitgaan van de dag ervoor, dat zweet. Nee, misschien ook verdampt in alcohol, maar we hadden er altijd wel wat rekening mee. Ja. Want ja, het is toch een veel spektakel op straat en dat probeerde allemaal in goede en veilige banen te leiden. Maar we Want leg heel even uit, want jij zit hier als voorzitter van de wagenbouw. Klopt. Dus dat is vooral de dag dat het Ja, harde werken getoond werd. Ja, ja. Maar even, Joop, hoe vroeg begint die dag dan? Nou, wij zien om 9 uur 's morgens komen we in de vastelavondshal bij elkaar. Dan bouwen wij ons wagens op. We gaan naar de locatie waar wij in opstelling staan. Daar krijgen we de keuring van de wagens. Dus een algemene keuring. Dat er een extra sterke delen in zitten waar mensen kunnen verwonden en zo. Dus het eigenlijk mag geen naam hebben. En als we dat allemaal in gereed hebben, in stelling hebben staan, dan is het ongeveer 11:30. Dan gaan we eten. Dat doen we dan verder bij een horecazaak. En wat loltrappen, wat gezellig doen nog. En dan is het 12:30. Dan is het Raad van 11 ontvangen op de wagen. Want daarna gaat het gauw genoeg ten optocht trekken. Ja, en je zegt we, hoeveel man, waar hebben we het dan over? Wij hebben bij de wagenbouw hebben wij een zestal begeleiders. 3 rechts, 3 links. Eén navigator voorop. Hebben we altijd dezelfde stoon van ons. En dat is al heel lang bij de wagenbouw. Dan kan alle hoeken beter bekijken en navigeren met een tractorchauffeur. Dus meestal met een portfoontje van nog een beetje vooruit rijden, een beetje naar links. En zo lozen we dat door het centrum. En Gentschade en bomen of Arnestraat. Dus dat zien de mensen die den dag zelf actief zien? Ja. Maar ik neem aan, in het vuurtraject zie je het nog meer actief? Ja, onze commissie bestaat ongeveer uit een 28 mannen en vrouwen. Oh ja. Zeggen. Vrouwenbrechtje. Dat doet mij deugd. Ja. We hebben ook sinds vorig jaar hebben we ook de jeugdcarnaval, de Hazekeutel, hebben we ook samengevoegd bij de PLA's wagenbouwers, tot we eigenlijk één grote commissie hebben. Okay. En dat werkt eigenlijk heel erg goed, want ja, ik vind ook zo, en dat zeggen ze bij ons in het bestuur ook, bij de PLA's, wie de jeugd het de toekomst. En we proberen die van de oude garde, de jongeren, vorm te geven om het bouwen van wagens tot in eeuwige dagen te laten doen. Dus hier had al een soort fusie plaatsgevonden. Ja, Dat is mooi, ja. Dat hadden we bij de uitzending van gisteren. Ja, Er is nog werk in de winkel, maar dit is ook alweer een mooi begin. Kun je eens kort metnemen in dat traject van die wagenbouw, Joop? Wanneer begint dat? Vertel ons toch eens wat over. Nou, dat begint eigenlijk al heel vroeg. Zo gauw als de laatste confetti op de straten ligt, dan wordt er onderling al door bouwclubs geappt en gemaild en ge-sms'd van daar zou die smuis, daar zou die smuis. Dus we gaan eigenlijk in de eerste weken direct naar de vastenavond gaan we al naar carnavalswagens kijken. En dan proberen we op een goede manier zaken te doen om iets moois naar Venray uit te halen. Maar er is dus een soort circuit, een wagenbouw, maar dat is niet alleen de gemeente Venray waar ik het nou over heb. Nee, over wat voor gebied moet ik dan? Tot in België toe, Enschede. En wat verkoopt het dan precies? Hoe werkt dat dan? Ik weet er echt helemaal niks van. Dan verkoop je een complete carnavalswagen. Hoe je hem in Venray ziet rijden, in een optocht. Dan halen we alle hydrauliek af en alle motoren eruit. Alles wat kan bewegen, dat halen we eruit. Dat lassen we vast tot het ster is valt. Dan proberen we daar een goede prijs voor te krijgen. Waar we ook met een gesloten beurs ook wel een andere carnavalswagen kunnen halen. Dan stut dan eigenlijk zo'n beetje maart stut dan in de hal in Venray. Daar maken we een tekening op van hoe gaan we dan vormgeven. Want meestal zien het praalwagens. Dan moet de podiumplaats maken. Je moet 11 plaatsen hebben voor de Raad van 11. Je moet voor de vorsten een prominente plek hebben. En zeker voor het trio wat erop staat. Maar dat geldt ook voor ieder dorp of iedere stad. Dus dat kunnen dat dan niet zo overnemen? Of wat is dan het... Nee. Als wij bijvoorbeeld de Kantenberg op Zoom kopen, dan kennen ze alleen maar praalwagens. In de Brabantse daar kennen ze ook heel veel praalwagens. En wij maken er prinsenwagens op van. Gaan we naar Enschede door die kanten, daar hebben ze ook wel prinsenwagens. Wij verkopen heel veel richting Enschede, Doetinchem door die kanten. Dat klinkt misschien heel gek, dat zou je niet eigenlijk bij nadenken, maar toch is het zo. Ja. Dat is een hele wereld. Dat is een wereld die voor mij opengaat. Ja. En want hoe... even kijken,
want dan had je dus zo'n wagen gekocht. En geef er dan nog een eigen draai aan? Of ga je dan nog iets papier-maché? Of zeg maar wat? Nee, maar wat ga je... Ja. Papier-maché, ja, nee, dat is wel heel erg negatief. Dat snap ik, maar... Kijk, overal is goed. We hebben me meer gesteld. De canvasmakers die wij kopen, bestaan meestal uit polyester. Ja. Polyester is een duurzaam product. Dat kan tussen weer en wind, dat leidt niks, dat gaat niet kapot. Papier-maché, als er een flinke regenbui over dan let alles op de grond. Dus om een stukje restwaarde te krijgen, om die markt gezond te houden, doen we het liefst kopen en verkopen. Voor de Venraadse Pierlaarsprins een mooie wagen, dat je echt niet ver kan pronken. Dat is het uitgangspunt. Maar om er echt een thema aan te koppelen, nou, dan moet ik eigenlijk gewoon een canvaswagen van 1981. Bruno Lucassen was prins in rooi en dan had je een gigantische trompet erop staan. Bruno Lucas was echt een trompetist. Dus daar had je iets wat de mens boeide, wat hem verbond. Maar dat doe je nou niet meer dan? Nee, dat doen we niet. Dat is eigenlijk te duur. Maar als je alle kosten en baten gaat tellen, is dat eigenlijk niet meer loonbaar. Dus Roel Gommans was gewoon een toevalstreffer. Eigenlijk wel, ja. Een sprookjesbos met kabouters. Dat was echt een toevalstreffer. En ik moet eerlijk zeggen, toen ik hoorde dat Roel Gommans prins weer was, nou, mijn mond kwam tot zoek. Dat snap ik. Gigantisch leuk. Maar wat is dan, want dan eigenlijk kunnen we dan zeggen, de creativiteit of de manier van hoe de wagen gemaakt is, dat is dan niet echt van de commissie. Dat was al, dat hadden gekocht. Ja. Waarop werd een prinsenwagen beoordeeld? Of bij zo'n optocht? Of wat? Wanneer had het dan goed gedaan? Zeg maar, nou gaan we langzaam richting het onderwerp Pielhaas Cup. Die willen we... Ja. Nou, het is de kleuren, dat is heel belangrijk. Het blijft altijd heel moeilijk. Pielhaas is nooit geen één geworden. Maar dat is een andere discussie, daar gaan we het niet over hebben. Maar Oké, sorry, maar de kleuren, dat is heel erg belangrijk. De kleuren moeten spreken, ook met het thema wat je eraan legt. Ik kan zeggen, de kabouterwagen, dat is groen met bruin die stammetjes, de rode puntmutsen erop. Dan bij afgelopen jaar de kiepenwagen. Ja, ik hoop dat ik hem aan de Pierlehaan kan verslieten. Dan hoeven ze alleen de kam wat gratter te maken. Maar alleen met mooie kleuren ga je geen optocht nee. Wat nog meer? Het moet ook spreken. De mensen die erop staan, die moeten meedoen. Ze moeten niet als in een zaalzak staan. Er moet een beetje schoen in zitten. Er moet enthousiasme uitstralen. Dus kleuren, wat stelt het voor? En de uitstraling, hoe doe je met op de wagen als Raad van Elf? Maar daar hadden jullie als commissie geen vat op? Nee. Eigenlijk hebben wij nergens geen vat op. In de statuten, ik heb het een keer gelezen, maar dat is al lang geleden. Het is zo dat de wagenbouw, we hebben wagenoverdracht. Dat is altijd zoetjes voor de vastenavond in de hal. Ja. Met een hele ceremonie. Dat is eigenlijk hartstikke leuk. Heel veel zatte mensen op het eind van de dag. Gezellig, joh. Vecht er iedereen uit. Maar wat op uitkomt, het is eigenlijk, dan doen wij als bouwclub de wagen officieel overdragen aan de prins. En dan is het eigenlijk de verantwoordelijkheid voor de prins. En niet meer voor de wagenbouwers. Maar omdat wij van goede wil zien, lopen we gewoon met. Want we willen natuurlijk die veren ook een beetje hebben. Ja, maar ik kan me wel voorstellen dat jullie als commissie, die Pielhaas Cup is wel ook voor olie nemen gaan. Ik bedoel, ik kan me voorstellen dat je daar het ook voor doet. Ja, daar doen we het voor. En dan, daar hebben we afgelopen jaar ook heel veel verschillende vergaderingen over gehad. Daar zijn de meningen nog over verdeeld. Maar voor mij is het nog steeds, toen Roel Gommans prins was, hebben we de Pielhaas Cup moeten winnen. We hadden alles met en weer toch twee. Ja. En de Hazekeutel, dat was een jaar later. Die had een jubileumjaar. Die had een fantastisch mooie stierenwagen. Want alle jonge stierken stonden erop. En die waren nog twee. Doet dat Pien? Een beetje wel, volgens mij. Maar, ja, zeker. Joop, even, zeker. Ik wil de vraag toch zo, want er komt een dag. Ja. Dat ben ik van overtuigd dat de Pielhaas een keer die Pielhaas Cup gaat winnen. Wat gaat dat met en vooral ook met die hele club doen? Ik denk dat we een gigantisch feest hebben. Op de eerste plaats, we hebben hem nooit mogen winnen. Voor de kerkdorpen, wij showen, en dat doen we met veel plezier. Wij gaan met de Raad van Elf, gaan we met de winnende bouwclub gaan we feliciteren. Ja. Dat is al jaren een traditie, dat doet de Pielhaas al jaren. En zo. Mij heel erg deugd om tot die
wagenbouwclubs ook eens naar Rooi komen. Ja. En ons komen feliciteren. Ja, ja. En ik denk dat wij een geweldig feest hebben. Dat gaat een keer gebeuren, dat denk ik. Ik hoop het. Dit jaar zeker niet. Nee, Nee, dit jaar niet. dat zeker. Nee. Maar misschien Joop, volgend jaar 2022. Wie zal het... We duimen in ieder geval met. We halen moed. Ja. Goed zo. Hey, Joop, Ja. een laatste vraag vooral. Ja. Stel je voor dat je dit jaar een motto had mogen bedenken. Wat zou dat motto zijn geweest? Nou, dat is eigenlijk toch wel een moeilijke. Een motto bedenken. Goh. Hup, hup, hup. Dat vind Ik ik wil de heel mooi. Pielhaas Cup. Nee. Ik wil, Ja, dat is een moeilijke vraag. Dus- Dus, dus het is een overvallen heel wordt natuurlijk enorm. Dit is echt heel erg moeilijk. Waar zou je het mee te maken hebben? Met kleuren hebben te maken. Met kleuren. Met kleuren. Ja, Ja, geef kleur. Nou ja, maar dat is ook al mooi als je het thema van een motto. dit dus jaar kleur. geef je de Pielaars kleur alleen zonder verf. Nou, ja. Hey, we hadden hem al. Mooi. Graag gedaan. Ja. Weet je wie de Pielhaas ook kleur geeft? Pielhaas en Pielezinnen. Dat is de groep Never N. En die staan op dit moment gewoon klaar in Studio 22. Dus we schakelen over van 11 naar 22. Want hier is Never N met deze avond. Je hebt mij van die lange dag met veel genul en vol geklaag. Je denkt er ouwe van, komt hier nou nooit zijn einde aan. Gaat dan nou zelf bij mekaar, genoeg gewist met dat geplaag. Vanavond werd er uitgepakt en wie zijn einde feest gemaakt. Deze avond werd het einde, deze avond vult goed. Al het goede het zijn einde, maar het eind komt alles weg goed. Voor vanavond alles circuit, deze avond werd het einde. Deze avond hebben wij alle tien, vaste lopen tot het eindelijke. Het gaat niet altijd zoals gepland, dus vieren leven tot het eind. Al ligt het einde nog zo wiet, vieren wij deur tot sluitingstijd. Dit voelt zo goed, echt magnifiek, eindeloos en reuze chic. Als de avond later valt, zien wij nog lang niet uitgeteld. Deze avond werd het einde, deze avond voelt goed. Al het goede het zijn einde, maar het eind komt alles weg goed. Voor vanavond alles circuit, deze avond werd het einde. Deze avond hebben we alle tien, vaste lopen tot het eind. Eindelijk weer door, nou komen we tezamen, ja, en zien het jaar. Vaste loven samen. Deze avond werd het einde, deze avond voelt goed. Al het goede het zijn einde, maar het eind komt alles weg goed. Voor vanavond alles circuit, deze avond werd het einde. Deze avond hebben wij alle tien, vaste lopen tot het eind. Deze avond werd het einde, deze avond voelt goed. Al het goede het zijn einde, maar het eind komt alles weg goed. Voor vanavond alles circuit, deze avond werd het einde. Deze avond hebben wij alle tien, vaste lopen tot het eindelijke. Ja, Pielhazen, Pielezinnen van Rooij. Het is vandaag Vastelovensmaandag, de dag dat eigenlijk die optocht hier door het centrum heen trekt. Dit jaar niet. En toch
gaan we een klein beetje dat gevoel van die vastelavondsoptocht beleven. En dat doen we door te gaan kijken en luisteren naar de vaste nummer 11 in de optocht. Kijk maar eens met. Dit is zo'n handig ding. Dit is van mijn schoonmoeder geweest. Ik heb 1 jaar metgelopen met een muziekstatief en dat wijde iedere keer om. En ja, je moet iets vervoeren, je moet een tekst op het kerken hebben en dan is het toch wel handig als je dat ding kunt laten staan. Want doorstonden mensen en dan kan ik dat ding laten staan. Ja, vanaf mijn 8e ongeveer loop ik optochten met. En ik heb er vanaf 82, toen we terugkwamen uit Curaçao, heb ik er 2 gemist. Ik ben 4 jaar voorzitter geweest van de optochtcommissie. Heb 3 keer zelf metgelopen, terwijl ik toch voorzitter was. En dit is het resultaat. Dus zien alle medailles van elk jaar meedoen. En dat een 3e prijs, een 2e prijs, een 2e prijs, een eerste prijs, een eerste prijs. En dan doe ik ook nog zondags in Oostrum met en maandags in Venrooy. Ik heb 4 keer met de kinderen van Frank en Petra metgelopen in de kinderoptocht. Hebben dat ook aangejaagd. Ik heb het hele jaar mijn telefoon volgestopt met ideeën. En dan begint het te kriebelen. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb het vastelavondsvirus van mijn ouders. Ik zag vorige dag zat te lezen in het dagboek van ons mam. In 1968 deed je 7 van mijn 9 broers en zussen met een optocht die hebben. En ja, dat virus dat begint te kriebelen en dan, ja, ik zeg, vorstenbal en optocht lopen, dat is een pure vastelavond. En ja, ik vind gewoon, het kan niet deugen als ik er niet bij zie, dat vind ik zelf. Dat virus, ja, ik ben toch een beetje een missionaris. In die zin, ik vind met vastelavond moet de zaken ironisch en humoristisch en een beetje kietelen. En daar haal ik van, om mensen even een spiegel voor te halen. Ja. En dan de attributen zoeken. Afgelopen jaar heb ik metgedaan als potkijker. Ik geloof 3 keer naar Switch geweest om te kijken of er mooie pannen en potten stonden. In de kringloopwinkel in Heijen heb ik nog pennetjes metgenomen. En dan, ja, dat moet dan op een bord. En ja, hoe moeten dat dan vormgeven? Dat is een denkwerk, daar zie je dag en nacht, maar daar zie je permanent mee bezig. En dat is ongelooflijk leuk en dat geeft energie. Hier, vastelavond sampie, dus een selfie. Maar selfie is op zichzelf en eigenlijk vastelavond samen. En dan krijg ik heel snel vastelavond sampie. We zijn gek op Zwarte Pieten. Ik ben de weg kwijt, dan had ik een kapotte TomTom bij mij. Ja, als de dingen niet doet, ja, dan kun je niks. Ik zie de weg kwijt. Best idee. Ik denk dit. Knoevelen. Kijk, wij hadden, ik geloof wel 100 knuffelbeesten. Hadden we op een hele pak vol met knuffels. En knoevelen voor niks. Ja, Zo. Dit is zo'n fijn punt in een optocht. Weet je waarom? Een jaar of 4 terug, dan gingen we hier de Poortenstraat in. En dan was er achter de ontbinding. En dit is altijd een redelijk saai stuk om te lopen. En nou, hup, hup. En er staat daar de Prinsenwagen. En dan staat hier de tent. En Gijs had daarboven op het balkon een hoop bombari en een glas bier van mij. En ja, dat is gewoon een feestje. Ik heb de piep een beetje leeg. Ik heb een fantastische optocht gelopen. Ik heb 1000 mensen gesproken. Ik heb mensen zien lachen. Ik heb mensen zien kijken met een frons van, wat bedoelt dat nou weer? En dan staat daar de prins en de vorst. En die geven mij nog een applaus. En dan loop ik het hukje om. En dan knippen ze mijn bordje met 11 van mijn rollator af. En dan krijg ik weer een medaille. En dan krijg ik een pot bier. En dan loop ik helemaal achterom. Want hier loopt dan nog heel lang de optocht.
Dan breng ik me nog later naar huis. Dan ga ik bij Frank Scheffers een pilsje drinken. En dan ga ik naar de Meert. En dan hoor ik dat ik weer geen prijs had. Maar ik had de eerste prijs voor wat betreft de lol. Vastelovend samen. Op 15 februari, rond deze tijd, dan heb ik de optocht erop zitten. Dan heb ik hier gelopen en moeten kijken. Het zou hier stikvol moeten staan met mensen. Dan loop ik daar en dan op het bordes staan alle hoge pieven. En hier stond vroeger Henry van Helmond altijd te zeggen, en daar is hij Lieberand weer. En nou is het niks dit jaar. Ik ga dat verschrikkelijk missen. Hoe je het ook wendt of keert, dit lag er bij de pomp. Kijk nou toch. En zo is het ook. AKG. Alles komt goed. Vastelovend samen. Mooi hoor. We zitten hier, Gijs, dankjewel dat je hier ook ziet. Je zit hier namens Koninklijke Vereniging, Koninklijke Horeca Nederland. Afdeling, ik was er niet lang hoor. Ja. Afdeling Venrooy. Ja. Hoe tuigt jij normaal vastelovensboom op? Ja, ik denk dat als we namens de hele horeca spreken, dan hebben wij eigenlijk in de weken vooraf, dan begint het te broeien. Hè. Dan zie je de slingers overal tevoorschijn komen. Dan kleurt tof, rood, geel en groen aan de buitenkant. De Schouwburgplein krijgt zijn kleur, de tenten komen. En ook de zaken weer langzaamaan omgetoverd tot vastelovenstempels. En ik denk dat is wel hoe we proberen om met de hele horeca de vastelovend ook mee te dragen. Ja. Want hoe belangrijk is de vastelovend voor horeca Venrooy in het algemeen? Ja, dat scheelt heel veel per onderneming, denk ik. Ik denk dat het heel belangrijk is om een stukje cultuur vast te houden. Dat is volgens mij het allerbelangrijkste en dat we daaraan meedoen. Als ik naar Goesting kijk, voor mij is het eigenlijk niet zo heel erg belangrijk. Maar ik vind het heel belangrijk om het goed te doen. En halve kracht ken ik niet, dus daarom klappen we er volop, zeg maar. Maar als je kijkt naar een zaak als Hulsman, daarvoor is de vastelovend echt wel van levensbelang. Dat is dus nu ook wel heel pittig. Bij mij is het verlies wel of geen vastelovend ten opzichte van de kosten die we aan de kant dragen, dat speelt een beetje kiet, zeg maar. Maar een zaak als Tof of Hulsman, wil ik zeggen, of de Schouwburg, de artiesten die er volop draaien, ja, daarvoor, die hebben veel ruimtes en die hebben, voor hun is het echt wel een fikse klap op het jaar. Is het, want je zit hier dan als horeca Venrooy, hè? Dus dat is een algemeen belang ook. Hoe werkt dat dan binnen zo'n club van horecaondernemers? Aan de ene kant zie je de concurrenten, aan de andere kant moeten dingen afstemmen en moeten het samen het feestje bouwen. Ja. Hoe vindt die afstemming plaats? Ja, ik denk dat we in Venrooy hebben een heel mooi aanvullend beeld in het horecalandschap, zeg maar. En wij hebben vooral heel veel samen. Wij doen heel veel samen. En ook naar de vastelovend toe. We doen heel veel samen. Als je ziet dat Hulsman op de maandag, zoals vandaag, normaal zouden we de zijkanten van de tent eruit halen. Hebben wij de SRV-mannen op het bordes staan. En aan de andere kant het Hulsman de tent opengemaakt. En we delen de opbrengst, die dan ook in de tent verkocht wordt, delen we met elkaar. Oh ja. Dus we hebben, er wordt echt wel een hoop samengewerkt in Venrooy. Hulsman en de artiest doen al jaren samen de routes verzorgen. Ja. En de Grote Markt, ja, kijk wat daar gebeurd is de laatste jaren. Dat is ook, dus dat overleg tussen die ondernemers is er echt wel? Ja, en de kroegtocht hebben we natuurlijk. Ja. Gisteren zou eigenlijk de kroegtocht voorbij zijn getrokken. Ja. Dat soort dingen, ja, wij proberen met z'n allen ook wel die vastelovend gewoon te dragen. En wat wij ook doen, en dat is ook wel volgens mij wel goed, is proberen een beetje van die dinsdag af te blijven. Zolang die dinsdag nog niet uit de hand loopt in de tent, moeten wij met z'n allen een klein beetje een terugtrekkende beweging hebben en nog niet te veel op de dinsdag organiseren. Ja. Totdat die dinsdag zo'n groot succes is in de tent, dan kunnen wij ook aansluiten. Kunnen erop aansluiten. Ja. Want je gaat het nou over de afstemming tussen de horeca onderling. In hoeverre is de pielhaas daarin belangrijk? Gaat hij ook met in zijn overleg? Ja, de pielhaas is belangrijk. Uiteindelijk is de pielhaas de vergunninghouder van de tent. Dus de pielhaas bepaalt wie de tent draait. En ik denk dat er een hoop, ja, dat is de afgelopen jaren ook al een hoop over te doen geweest. Of we nog wel of geen tent meer. Ja, mijn droom is het, en dat steek ik niet aan de stoel of banken, om een straat, om de open lucht op te zoeken. En de pleinen op te zoeken. En horstende menigte op de pleinen. En dan is het een keer wat minder weer. Dan laat die kroeg maar volstromen. En dan laat die zaken maar. En dan zet allemaal een klein tentje voor de zaak. En maakt die vastelovend intiemer. Dat zou voor mij mijn mooiste vastelovend zien.
Maar ik denk dat voor de algehele deel is de pierles van levensbelang voor de vastelovend in Venray. En ook de Hazekeutel. Want het wordt wel georganiseerd door de vrijwilligers die daar betrokken zijn. En dat wij daar als horeca op aansluiten, dat wij daar als horeca ook als deel van profiteren, dat doen we. Aan de andere kant zien we met z'n allen ook een gigantisch groot sponsor voor de Pierlaars. Ja, dus daar zit een heel mooi, ik denk ook wel een balans in. En ook in een jaar als dit jaar. Wij zoeken elkaar op. Wij zien van allerlei, ook in de voorbereiding, in het voortraject zien we elkaar aan het opzoeken. Van wat kunnen we met z'n allen nog wel doen? Wat is er met z'n allen nog wel mogelijk? En helaas is de vastelovend anders dan alle andere jaren. En hopelijk voor het allerlaatst. Een hele belangrijke vraag. Hoeveel liter bier wordt er normaal gesproken gedronken tijdens de vastelovend? Dat is een heel mooi geheim, maar je kunt van mij weten dat toen ik nog bij Hulsman zat, kwam er 's ochtends vroeg, de dag ervoor, kwam er een vrachtwagen vol met tanks afleveren in het centrum van Venray. En altijd rond een uur of 5, 6, dan waren we aan het schreeuwen om een tankwagen. Want, wat zit er op zo'n tank? Ja, precies wel. Ja, ik vind er niet aan mee om te vertellen. Maar er wordt genoeg gedronken, zie ik aan uw glimlach. Jawel. Dat is ook echt wel de moeite waard om een feestje met te vieren. Ja. Okay. Als je tijdens de vastelovend, zie je dat aan het werk of zie je dat aan het vieren? Ik geniet van mijn werk. Ik heb de mazzel dat ik iedere dag dat ik aan het werk ben ontzettend mag genieten. En dus ik zie aan het werk aan de ene kant, ik zie gastheer voor mijn artiesten. Voor als het trio binnenkomt, of het hele gevolg binnenkomt, dan proberen we echt gastheer voor te zien. En die proberen we echt een podium te geven. Ook al is het in Goesting een gigantische drukte, dan proberen we echt wel de aandacht naartoe te brengen. Ja, dat heb je zelf ook als voorsmid gemaakt. Linksom, rechtsom, achterom naar binnen. We verzinnen het wel hoe het moet, maar ja, we moeten zorgen dat ze vooraan komen. Maar ik zie vooral aan het genieten. Want het is echt wel het feestje wat ik met wil vieren. En, wat is het ultieme vastelovensmoment? Voor mij is dat, ik heb er een paar. We hebben op de vrijdag voor de vastelovend hebben wij het lerarenbal nou tegenwoordig. Maar wij zien in het tweede jaar van Goesting zijn wij begonnen met VVV. De vrijdag voor vastelovend, omdat wij ook in het oude VVV-kantoor zaten. En dan wij laten een bier brouwen voor de prins. En dat wordt die dag voor de eerste keer aangetapt. Dus dat vind ik wel, dat is voor mij altijd wel een moment, echt een puur Goesting moment. Het mooiste moment van de vastelovend vind ik altijd, dat is de 12 uur op de dinsdag. Ja. Dat is voor mij, dan kan alles mee gestolen worden, maar rond een uur of 10 op dinsdag, dan geef ik de sleutels aan iemand anders in de zaak. Dan ga ik naar de tent. Dan ga ik de laatste 2 uur daar nog metmaken. Daarna rond 11:30, 11:45, dan ga ik met de groep met. En dan op naar de. En dan is het een soort opluchting van. Ja, en dan ook ligt eraan de emotie van het jaar. Dat is echt wel voor mij het moment. Ja. Mooi. Ja. Maar gelukkig zitten we nou nog op de vastelovend maandag. Dus bij dat moment zien we nog lang. Wat is voor het mooiste moment tijdens het vastelovend, Joop? Ja, er zijn een paar je moet één kiezen. Als er één kiest, dan is het toch voor mij toch de maandag, de dag voor ons commissie. Ja. En maar dat spreekt ook voor ook de kerkdorpen allemaal. We hebben dat allemaal, we zijn allemaal samen en gooien, allemaal ons eigen ding doen, een mooi feest maken. Ja, mooi als we erover praten, zie je er ook wel bijna even. Ja, zeker. Ik mis het bijna. Ja, ik zit nog even zo te denken. Dat gezet van die dinsdag, dan is het echt afgelopen. De dinsdag is ook gezet net ook van, er is ook een verschuur. Of ja, we blijven ook een beetje van die dinsdag af, want dat is niet de grote dag, zeg maar, dat iedereen op de been is. Ik hoop dat het wel weer wordt. Dat zeker. Ja. Want is er een verschuiving? Ja, een verschuiving vindt die plaats of zo ten opzichte van misschien. Ja, de verschuiving is naar voren gegaan. Hè? Ja. De zaterdag is er op een gegeven moment bijgekomen met de Rouge. Daarvoor nu zijn we weer naar de vrijdag al een stukje aan het trekken. Dat doe je dan met, hè? Ja, 100%. We zien maar dat is lerarenbal, zeg ik. Maar zien er ook meer mensen die op vrijdag al beginnen? Ja, want we zien nou proberen om de ambtenaren een beetje dat Venloze gevoel. Als we de ambtenaren en de zorg er een beetje bij kunnen krijgen. En we kunnen dat in Goesting laten starten. En laten maar van het Goesting ook naar Hulsman toe gaan. En naar andere zaken eromheen. Ja. Of naar Tof of dan zien we weer een stukje completer de boel aan maken. En natuurlijk zijn wij als ondernemers wij turen de zaak op, wij zetten alles neer. Ja, het liefst hebben we daar 9 dagen plezier van.
11. Ik weet niet of mensen of die dat trekken, ja, financieel ook. Financieel, maar ook maar daarom is het goed om daarover na te denken wat we wel en wat we niet doen. Ja. Hey, laatste vraag. Ja. Laatste vraag, goed zo. Stel je hebt een motto voor dit jaar, wat is dan het motto? Ja, die hebben we eigenlijk al volop naar buiten gebracht, de vasteloven niet vergeten. Ik heb één ding bedacht dit jaar, we moeten de vasteloven niet vergeten. En daarvoor hebben we goed ook een mooi filmpje laten maken van alle mooie momenten van de afgelopen jaren. Want we hebben niet alleen de vasteloven zelf, maar ook tijdelijk in het Oude Postkantoor hebben we afgelopen jaar gedaan. De 11 van de 11e zien we op aan het tuigen met Schouwburg samen. Dus we zien die hebben we proberen in beeld te brengen en zo de vasteloven niet vergeten. Hoe gaat je hem zelf niet vergeten? Wat gaat je dit jaar doen? In ieder geval de buitengevel volop versieren zoals we alle andere jaren doen. En dat hebben we nou, dat is nou al gebeurd. Dus. En volop en geef met een ook kinderen. Ja. Zet de muziek op, zet de muziek aan. Gewoon alsof je knettergek ziet, maar ook is dit jaar het feestje niet. Zet wel de muziek op, zet wel de muziek aan en zorg dat die jongens... Voor de bierdelivery doen dit jaar? We zien wel, nee, we gaan niet, ik gooi niet hals over kop allemaal gekke dingen. Compleet gek doen, maar we zien, ik denk dat het allerbelangrijkste is wat we dit jaar moeten doen, is de vasteloven niet vergeten. En uiteindelijk, je kunt ook niet meer te veel geks verwachten vanuit de horeca, want we zien met z'n allen ook wel een beetje moe gestreden, denk ik. Dat snap ik. Ja. Hey, we gaan die vasteloven zeker niet vergeten. We gaan het ook zeker doorgeven aan als kinder. Ja. En wie dat ook kan, dat is natuurlijk meesterklasse. Want het is wel zoiets, we gaan kijken naar de volgende les van Wouts Wiese Wazel. Lieve vastelovensvrienden, Venrooy is natuurlijk niks zonder al die prachtige dorpen die om ons heen liggen. Duk met een rijke geschiedenis, hè? Mij ook een beetje aan de schrale kant, maar het is in ieder geval al prachtig. En in ieder geval vinden ze dat in alle gevallen helemaal zelf. Binnen het vastelovensgebeuren zien al die dorpen samen met Venrooy verenigd in de Vorstenrood. En ik wil Geer over al die dorpen iets kort vertellen, want ook door hebben ze prachtige dingen en een prachtige geschiedenis. Neem bijvoorbeeld nou het dorpje de Vredepiel. Daar moest ik toch een tijdje over nadenken, maar in de Vredepiel hebben ze in ieder geval één ding wat echt fantastisch is. En dat is de Middenpielweg, om daar zo hard als je maar kunt weg te jagen, om er zo gauw mogelijk uit de brooi weg te kunnen vliegen. Al moet ik er wel bij zeggen dat onze vorige burgemeester er ontiegelijk in geslaagd is om dagelijks een fantastische foto van de Vredepiel op Facebook te zetten. Dus ook de Vredepiel, prachtig. Jongens, dat was het eerste dorp, maar zo zien er meer. En nog ga ik iets zeggen over de economie. Neem nou Meerselen. Vroeger gaan ze door Dalland en tegenwoordig onder andere Novipik. Nou, daar hebben ze fokprogramma's waarin de mooiste inwoners van het ganse dorp geproduceerd worden. Nou, IJsselstein. Hoebenstein. Nou, ook alweer zo'n prachtig bedrijf met zo'n ontzettend mooi product. Heerlijk. Het Veurle. Nijse Granico. Jongens, al die inwoners moeten ook ergens van eten. Kamps. Kamps in Oostrum. Jongens, ik zie regelmatig op de autobaan van die 3 dubbeldekkers rijden. Hè, die nog een fantastisch uitje. Verdideert al die mooie inwoners van Oostrum. Wansum. Agrifirm. Ik heb werkelijk nooit zo'n gezichtsbepalend bedrijf gezien. Zo'n betonnen bunker midden in een dorp. En met welk doel? Varkensvoer. Mooi. Luene. Zelfs de dumpplaats voor uw jongen noemen ze de Mukkenstal. Jongen. De Hei. Prachtig dorpje. Met kwekerijen. Vorig jaar hadden ze er zoveel varkens bij hen gedood dat ze dwars door de grond gezakt waren en dat die kuusjes in de gierput lagen nog in te happen. Nou, dat is de Hei. Oelderen. Als kind fietste ik naar Oelderen. En wat kwam er als eerste tegen bij het bordje Oelderen? Zo tegen de gevel. Zaadhandel. Ook mooi. Zaadhandel. En wat zien ze goed in? Het fokken van varkens. En de vereniging, de vastelovensvereniging, noemen ze de spurriemuk. Nou, ook iets met biersten. Jongens, de Smakt. Dan moet ik toch meteen denken aan Rob Poels. Onlangs een fantastisch stuk in de Pelemaas. Hij is er klaar met. Zelfs zonder alternatief plan kapt hij misschien een werkersknoemel, werkt ze aan de kant en die gaat eens ineens beginnen. Rob, top jongen. Ik hoop dat je nog veel schik en veel plezier hebt voor leuke dingen te verzinnen van de Vorstenrood. Want dat kun je eerst het beste. Mooi kel. Ze hebben er ook Sint-Jozef. Je moet er af en toe ook denken aan dat het wel iets positiefs moet blijven. Pielhazen, Pielezinnen. Dorpsgenoten, mensen, leden van de Vorstenrood. Ik wil nou iets zeggen over Kaarselen. Zelf hebben ze een bordje monumentendorp. Kaarselen, monumentendorp. In één woord fantastisch. 4 stempel de Wis. In een Chinees
en een aantal fantastische inwoners. Neem nou Nico van Melo. En klinkt als een behoorlijke potige kel. En dat klopt. Het is een wereldberoemd figuur in grote delen van Brabant en Limburg. Zeg maar de gebieden waar de carnaval en de vastelovend dicht bijeen kunt. En hem hoog hebben zitten. Pielazen, pielazinnen, vastelovensviers. Nico is een verschijning van heb ik jou daar. Hij wordt geëerd en herdacht op verschillende manieren. Zelfs met een eigen fietsroute. Die fietsroute trouwens is echt iets, als je op een kapotte zondagmiddag werkelijk niks te doen hebt, dan zul je zeggen, god dat eens een keer doen. En ik kan me niet anders voorstellen als dat die zondagen er weer aan zitten te komen. Nico is geboren in Zeeland, maar al gauw weer een gezichtsbepalend figuur van Kaarselen. En wel de inwoner met de meeste potentie. Prachtige zwarte lange manen, flink gespierd, wat eigenaardig van karakter, met een ferme trapjes in benen. Het leek wel de George Best van het Schanzenknuppeland. Hij deed het fantastisch bij de dames en hij deed er ook niet moeilijk over om er meerdere per dag te doen. In zijn topjaar schijnt hij er zelfs zo'n 250 wisselende contacten in 1 jaar gehad te hebben. En dat zijn alleen nog maar de officiële erkenden. Jongens. Tot op hoge leeftijd was Nico een energieke kel. Er lopen nog vele bekende, zo niet nog veel meer onbekende nakomelingen rond van onze Nico. Mensen, Nico is een krachtpatser eerste klas. Nico is een testosteronbom van de beste soort. En hij kunt nou in beeld staan. Nico, veel dank jong. Hij is in 1953 helaas naar de dartele springveulen gegaan. En daar is hij helaas komen te overlijden. Het hoofd, ik wil zeggen de kop, maar en de peert en een hoofd, is nog altijd te bewonderen in IJsselstein bij Museum de Pielstreek. Jongens, dat was Nico, de beste inwoner van Kaarselen. Vastelovensviers, daarmee hadden jullie toch een mooi beeld gekregen ook van ons prachtige dorpen in Mersenne. En ja, misschien was het een beetje veel over biersten en dieren en dat soort dingen. Ik zie dat allemaal als een grote wiets. Uiteraard, deze Vastelovensmarathon kan alleen bestaan door al die fantastische dorpen. En ik wil één ding zeggen, jaarlijks hebben we een Vastelovensmarathon op Vastelovensmaandag. En zonder Olly als dorpen is de optocht gewoon 3 keer niks. Daar zullen we met een uur klaar met kijken. En vergeet niet die fantastische Vastelovensmuziek die jullie produceert. We hebben top acts, bijvoorbeeld Oostrum of IJsselstein. Gewoon eerste klas, doen die jaarlijks met om de hoogste prijzen in het Vastelovens gebeuren. Wat ik nog fantastisch zou vinden hier als professor op de televisie. Hoe mooi zou je het zien als nou 1 keer 11 jaar 3 nieuwe leden bij de Vorstenraad op die dorpen mee gaan doen. Een Pielaas Cup op de Vastelovensmaandag in die grote optocht in Venray. Zie dat maar als een oproep voor iets leuks in de toekomst. Mensen, dadelijk kom ik nog 1 keer terug voor het laatste stukje Vastelovenscollege door meester Klosse. Tot straks! Dat is toch flauwekul. De helft dat is gras en de rest dat is... Nou ja, en zoals alle dagen is het nou ook weer tijd voor het liedje van de dag. Leon, wat is het liedje van de dag? Brechtje, dankjewel. De maandag van de grote optocht. De dag dat ik mijn hoogtevrees moet overwinnen om meestal duk bovenin de wagen te kroepen. Vorig jaar geluk mocht ik onder de kiep gaan staan. En ging het trio de lucht in, ik niet. En dat is voor mij heel veilig en vertrouwd. Goed, een optocht die in Venray al jaren trekt en die de hele kerkdorpen met zich metneemt in de mooie ronde in ons mooie Venray heen. En dan verwachten we wel, daar zullen toch zeker wel wat mooie nummers over gemaakt zien. Nee, weinig eigenlijk in het Venrods. Maar ja, goed. In het andere dorpen, in het Ven, bijvoorbeeld, in Venlo, hebben ze het wel. Dit zien Bram en Ruud, het grote optochtlied. Misschien wel een ideetje voor wat tekstschrijver om een mooi optochtlied te maken voor ons eigen rooi, maar... Ja. Maar voor wie geldt een optocht dan? Dat is voor die prinsen die er op den wagen staan. En ieder jaar hebben we weer een mooie prins en dan prins dan wil daar gaan shinen en dan wil daar gaan staan. En die hebben natuurlijk ook altijd een nummer. En er is een traditie geboren en dat begon met Prut. Ja, het was niet echt een prinsennummer, die jongens wieren later het trio, die zaten erin. En eigenlijk het eerste goede prinsennummer, wat echt goed durf ook als nummer, was natuurlijk van onze eigen Hubert Jansen. Dan had je een nummer en dat ging ongeveer zo. Samen met Bart en John, Hey Rooise Haas. Hey Rooise Haas, kom dan kom we feesten, dansen en springen, draaien niet rond. Hey Rooise Haas, kom dan kom we feesten, kind niet te gleuren, tot schudden spelen komt. Hey Rooise Haas, kom dan kom we feesten. Ja, Rooise Haas, en dan denk je, ja, leuk nummer, maar dat klonk al bekend, hè? Maar ja, dat is met duk van die prinsennummers, die zien eigenlijk altijd wel herbruikbaar, heel milieubewust. Dit is een zanger en hij gebruikt wel dukker wat. Hij komt uit Remunch
En die heet Big Benny. En het nummer heet Lurrie. Hey kamerad, doe eens het kloeken. Jij was het Lurrie, de ordinaat. Hey kamerad, doe eens het kloeken. Maar ja, dan denken jullie die Big Benny, dat is, die zal het toch wel origineel hebben. Ja, nee, dat is ook een grote jatkont. Want dit is weer 10 jaar eerder. Dit is Ger Heijman. Utrecht ook. En dit is het origineel, mensen. Hey kamerad. Hey kamerad, doe mich het kloeken. Geef me het Lurrie voor ordinaat. Zeg hey kamerad, doe mich het kloeken. En waar wij in Venray nog een beetje origineel zien door er een eigen tekst op te maken, doet Big Benny dat ook nog niet eens. Hij leest het gewoon en zingt het nog een keer. Maar goed, dat is een dukker met die Prinsennummers en we gingen de weg naar Kullen is ingeslagen. En zo zien er een aantal nummers van de afgelopen jaren zien bij onze Oosterburen gehaald. En dat komt ook omdat die fantastisch mooie muziek halen. Dit is ook Piela's Leven van onze Prins William met Don en Twan. En dat is ook een nummertje wat je misschien ook wel van iemand anders zult kunnen kennen. En in het Duits doen ze dat dadelijk anders. Maar in ieder geval credits voor de goede tekst, want die is natuurlijk wel origineel in de Holdaway van Roy. Daar wil je er wel een mooi feestje van kunnen maken. Nog erger is het als mensen een nummer her- en hergebruiken. Kan dat? Ja, dit kan. Dit kennen jullie allemaal. Dit is een geweldig nummer. Dit is Kassala met Piraten. En dat op de stem, want je moet rusteren wie hier nou komt. Het is onze eigen natuurlijk. Prins Bart met David en Bjorn. Ah, als je mij vraagt, mooier gezongen, maar dat is persoonlijk. Prachtig gedaan. En dan denkt hij, dan zal het wel klaar zien, hè? Nee mensen, we gaan terug naar Roermond. En dan? Big Benny nog een keer. Het een mens eigen ideeën. Nee. Hij gut gewoon maar door. Ja, dus ze zien het maar, we leren alles van elkaar. En ik wil je eigenlijk even afsluiten met een mooi verhaal, wat eigenlijk niemand nog niet zo goed weet. Maar we hadden een trio wat klaar stond om u te komen. En zoals altijd was dan de Hazenpijpen, was de eerste bijeenkomst dat al het Vastelovens in het Venrooys publiek bij elkaar kwam. En zo ook stond in dat jaar Prins Joris ten Eerste met zijn adjudanten, met Edgar en Pascal, stonden mooi in de zaal om een nieuwe bruidspaar te verkondigen. Ze waren al met hun vorst al bezig geweest met het liedje. En ze hadden een prachtig liedje. En die stond daar in die mooie schouwburg. En wat horen die? Hun eigen prinsennummer wat ze hadden willen kiezen. Alleen dan niet gezongen door hunzelf, maar door Hanneke Verstappen en Roel Hane. Het boerenbruidspaar van dat jaar. Wat een drama. De tekst is misschien wel anders geweest, moet ik toegeven. Maar je weet, Joris is niet voor één gat te vangen. En als al trio moet ik zeggen, een van de meest creatieve en beste motto's ever. Hij ging zelf iets doen, blijf eigen. En dit was zijn nummer. Komt-ie, en let op deze zin. En gebakt door maar een ei, kunt hij, de vastelovend. En blijf eigen. Ja, en daar wil ik dan met afzetten. Met de vastelovend, blijf eigen maar gewoon. Tot morgen weer. Ja, Pielhazen, Pielezinnen, hazenkeutels, hazenkeuterlennekes. We zien weer aangekomen bij het einde van deze uitzending van Dag Vastelovend. En net als alle andere dagen, wij waren heel blij dat je er weer wacht. En wij hopen dat je er morgen ook nog ziet, want dan is de laatste dag alweer. Maar voor nu, vastelovend samen.
koester het heeën en vier de belangrijkste dag. Smaakt altijd naar meer. Als ik vastelovend hier weer dansen en klotsen, blieft zingen met fratsen, het glas op zijn minst half vol. Het bier in het leven, het viers met de geven, ja los wie je dag lang in rol. Samen gelukkig, gelukkig weg samen, zonder gehost en gejaagd. Denk aan het verleden, maar koester het heeën en vier de